De fontein op het Statenplein kreeg dit weekend een andere kleur. Fel roze, omdat het zondag Coming Out Day was. De dag waarop aandacht gevraagd wordt voor het kunnen uitkomen voor je seksuele geaardheid. De gekleurde fontein is een idee van gemeenteraadslid Irene Koenen van Gewoon Dordt. Het liefste wilden ze de fontein in de kleuren van de regenboog laten spuiten. Het symbool voor LHBTI-gemeenschap. Maar dat was niet mogelijk. Het is niet de eerste keer dat de fontein een andere kleur heeft. Tijdens het WK voetbal in 2014 was hij even oranje. Hoe lang de fontein roze blijft is niet te zeggen, want de kleur vervaagt langzaam.